U heeft voor onze meerdere meldingen server in nood, strandje Bergumermeer. Is dat adres correct? Ja, dat is correct. Omstanders, je naar de surfmarkt leggen. Nou, 50 kilometer aan de kant. Dan ben ik niet nog niet spreekbaar in nog. Wij zijn onderweg naar camping Bergumermeer. Ik ga de handen vanuit.